Zegt u nou allemaal zelf, hoe mooi is paars? Goed. Dat riep ook gewoon ook niet. Dat is een bot voor je. Dan gaan we nu beginnen met de demo. Aan de rechterkant van u ziet u een beamer. Voor degenen die geen lampje hebben, kunt u daar het artikel ook nog eens zien. We beginnen met de Voor-serie. Nummer 1. Shaking Times. De verkoopadviesprijs van 9,95. Green strobe mines to red strobe. We gaan gelijk verder met nummer 2. De 1464 Fast Fortune. Ook 9,95. Blue Mines to Brocade. De derde van uw lijstje. Good Wishes. Crackling Mines to Red with Crackling. De nummer 4 uit uw schietlijst van het programma van vanavond is de 1468, de Perfect Harmony, €40,50. Brocade Mines, Brocade with red strobe, Brocade with green strobe. Kortom, degene die van goud houden. Perfect Harmony. De nummer 5 van uw lijst is de 1420, de Big Rose. Komt uit de Garden collectie, €16,75. Een hele hoop effecten in een heel klein potje. Kortom, de nummer 5 van uw lijst, de Big Rose. Hoort u de harde klap uit de Big Rose. De volgende is de Royal Bonsai. Nummer 6 van uw lijst. Allerlei effecten, ik zal u besparen. Goeiedag. Neem de lijst mooi naar huis en bestudeer ze. Nummer 6, de Big Rose, of de Royal Bonsai.
we snel verder met nummer 7. Een van de eerste cakes die we naar Nederland hebben geïmporteerd. Hij heeft ook het eerste nummer uit onze lijn. De Fire Emblem, nummer 7. Rotation Tail to Red, White en Blue Peony. Fire Emblem. Is het geen mooi product? Nummer 8 van uw lijst, de House of Lightning, 19 schotspot, Silver Palm with Crackling, Silver Tail to Silver Stroke Willow. House of Lightning, nummer 8. Nummer 9 van uw schietlijst. Ook één cake die we in de eerste jaren naar Nederland hebben gehaald. De Bursting Wheels. De verkoopadviesprijs $29,95. Ook een hele bult effecten met een heel mooi potje. Bursting Wheels. De nummer 10, de 1421, Colorful Palm Tree, €35, een fan-shaped cake. Allerlei teels, allerlei palmen, allerlei andere palmen. Kortom, Colorful Palm Tree. Ja, sorry. Nummer 11. Crackling Chemicals. Red tail to silver palm pistol with red star. Silver tail to silver palm pistol with blue star. Kortom, kunt u het herhalen? Dacht het al. 41,95. Nummer 11. Crackling Chemicals. Met liefde voor u gemaakt. Nummer 12. Een van de paradeplaatjes die we in het eerste jaar naar Nederland hebben getoverd. Exploding Box. €45. Een W-shape, fan-shape. Ja, ik weet eigenlijk niks meer te vertellen. Exploding Box. 14,10. Dat noemen ze kwaliteit. Dan gaan we snel verder met nummer 13. Men zegt wel eens het is een ongeluksgetal. Maar goed, in dit geval is het Beautiful Leaves. Het woord zegt het al. Bouquet King Red Stroke, Bouquet King Green Stroke, Bouquet King Blue White. Wit Blue. €48,50 is de verkoopadviesprijs. Nummer 13.
Als wij u vertellen dat dit 25 gram is, dan liegen we. Dit is gewoon 15 gram. Nummer 14. Silver willow, zilverteelt is silver willow. Nogmaals, het effect mogen duidelijk zijn. Silver willow, nummer 14. Maagdelijk wit. Nummer 15, een product uit 2011, Freezing Steel, 31,95. Crackling Tail to Red and Blue, Crackling Tail to Purple and Lemon, Crackling Tail to Yellow and Green, Crackling to Chrysanthemum. Freezing Steel. Mooi constant hoog, niks op aan te merken. De volgende uit de serie van 2011 is de Passion Flower. 36 euro is de verkoopadviesprijs. Nummer 16, wederom bespaarde effecten zijn er te veel. Kijk gerust naar de 141106, de Passion Flower. Royal Fireworks levert ook oordoppen. De volgende uit uw lijn is nummer 17, ook een product uit 2011, Screaming Salute, 36,50 euro, Whistling Tail to Salute met Silver Star. Er zijn liefhebbers die dit om 10 uur 's ochtends doen. Ik zou dit niet aan doen. Ik zou dit gewoon om 12 uur doen. In ieder geval, nummer 18 van uw lijst. Fireworks Fall. 42,95. Het wordt echt totaal. Eigenlijk hebben we vuurwerk voor iedereen. Golden to red with red tail. Golden to blue with blue tail. Silver cocoa with green tail. Golden to green with green tail. En nog meer telen. In ieder geval, Fireworks Fall. Vuurwerk voor iedereen.
De volgende uit de serie van 2011 is een Solid Stone. 42,95, heeft een rood etiketje. Solid Stone. ...500 gram, 15 gram per tube. December schieten we onze cakes met 25 gram en 50. Kortom, wat moet dat gepoeierd worden? We gaan snel verder met nummer 20. Daar zijn we. 49,95. Hij heet Swirling Daisy. Wat is dit nou weer? Complete Fireworks Display Mixed Effects. De maker bedankt voor deze omschrijving. Swirling Daisy. Swirling Daisy. De volgende is nummer 21. Vuurwerk met een kroon. Silver Stroke Red Star. Silver Stroke Willow plus Red Star. Golden Wave White Stroke. Golden Wave White Stroke. Silver Stroke Blue Star. Hele hoge flikken met allerlei kleurtjes. Vuurwerk met een kroon. 52,50. Nummer 21. De kroon van 2011. Dan nu bereiken we de artikelen van 2012. We hebben dus een beetje 9 maanden aan zitten werken. Uiteindelijk hebben we ze gekregen. We beginnen met nummer 22. Een van de nieuwe lijnen die we hebben is de Gate of Heaven. Dat bestaat uit 3 potjes. Op dit moment schieten we nummer 1. Dat kost 5,95 verkoopadviesprijs. Het is een red strobe tail to silver strobe with red star. En een silver tail to titanium salute with silver star. The Gate of Heaven, nummer 1. €5,95, lieve mensen. De volgende uit de lijst is Genetica, de 141143. Silver rotating tail to red strobe, silver rotating to green strobe, €9,50 is de verkoopadviesprijs vanuit Royal Fireworks. Dan de tweede uit de Gate of Heaven lijn, de Gate of Heaven 2, uw schietlijst nummer 24, €11,95,
Het effect luidt golden tail, golden stroke with blue star. Golden tail to titanium salute with silver star. 11,95, Gate of Heaven 2. Aan de overkant van het veld staan een aantal mensen met een camera. Die komen van vuurwerkcrew of van FPM. Als u nou morgen die films daar nog een keer maar naar achterstevoren kijkt, dan ziet u deze keer in de juiste positie. We gaan verder met nummer 25. Dit is de Mistery Scent. Eentje die we toe hebben gevoegd in de Red Factory. Het is een red tail, red star with green stroke. Blue tail to bouquet the crown with blue star. 12,95 is de verkoop adviesprijs en hij heet Mistery Scent. Mistery Scent. Dan komen we uit bij Voor. Voor staat voor blijdschap, happiness, rijkdom en alles wat men wil wensen tijdens het oud en nieuw. Daarom zit het in een blauw etiketje. Het heet Timeless. Golden stroke tail to red star chrysanthemum. Golden stroke tail to green star chrysanthemum. Golden stroke tail to blue star chrysanthemum. Nummer 26 van uw lijst, Timeless. €15,95 is onze adviesprijs. Nieuw product 2012. Daar komen we bij de derde van de Gate of Heaven. Hij heet Gate of Heaven 3. Heeft de verkoopadviesprijs meer gekregen van €17,95. Is een Crackling tail to chrysanthemum with green star. Crackling tail to titanium salute with silver star. Even een groen wikkeltje. Gate of Heaven 3. En dat voor €17,95. De volgende is nummer 28, Magicians. €18,95. Zit ook weer in die voellijn. Een blauw wikkel voor degene die niet zo heel goed kan lezen. Het bestaat uit de Golden Stroke Tail to Red and Blue. Golden Stroke Tail to Purple with Star Lemon. Golden Stroke Tail to Green Star Orange. Golden Stroke Tail to Chrysanthemum. Nummer 28 van uw lijst, Magicians, €18,95. Nummer 29 van uw lijst, hij heet Modern Age, ook in de full-lijn, blauwe wikkel, 4-soortige effecten. Het kost €24,95 is onze adviesprijs. Modern Age.
Dan gaan we snel verder met nummer 30. De Thunderflower 39,95. Het is een 70 Schots cake. Red Mine to Silver Tail with Boom. Thunderflower. Was een boom! Nummer 31, de Paradise of Beauty. Een volumineuze cake, €52,50 is onze adviesprijs. Hij heeft 37 schoten. Hij heeft wederom te veel effecten. Paradise of Beauty, nummer 31 van uw schietlijst. Zag u de mooie kleur oranje? Nummer 32 van uw lijst. The Sun and Planets. €57,50. 3 effecten. Paaslabeltje. 141233 is het artikelnummer. Sun and Planets. Het komt niet harder. Dan zijn we bijna aangekomen aan onze demonstratie potje voor potje. Dan hebben we ons laatste artikel. We noemen hem Garden of Eden. Nummer 33 van uw schietlijst. Hij bevat 240 schoten. Ik denk niet dat u in Nederland een grotere assortiment vindt dan met 240 schoten. We hebben er 20 dagen naartoe gewerkt om dit mogen te onthullen. Jullie zijn de eerste in Nederland die hem live zien. Kortom, ik hoor nee, dat klopt. Bijna. Maar in ieder geval, laten we hem testen. Garden of Eden.
Je mag uw monden weer dicht doen van verbazing. Dit was de Garden of Eden. Hier hebben we zo lang naartoe gewerkt. In de forums 20 dagen iedereen in spanning gehouden. Kortom, dit was de Royal Fireworks productdemonstratie van 2012. Ik hoop dat u een mooi product hebt gezien en een keuze hebt kunnen maken. De heren op het veld die doen nog de laatste ding en dan sluiten we af met de finale. Er zijn er wat mensen die wat camera's willen installeren en dan gaan we beginnen. Ja, dat begint te volgen. Zijn er 6? Staan die kasten aan? Oké. Is iedereen zover? Mooi. Foutje.
dat gaat nog wel verbeteren. Hartelijk dank voor uw komst. We zien u graag terug. Wel thuis eenmaal en voor de enkele die nog een praatje willen maken, u weet ons te vinden.